Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Curaçao heel populair is op Google Trends. Nou, het zal niemand zijn ontgaan. Curaçao speelde afgelopen zaterdag haar eerste wedstrijd op het WK. En de Extra schrijft vandaag dat de deelname aan het WK een groot succes is. Want wereldwijd wordt er massaal gezocht naar informatie over Curaçao. De volgende ochtend, dus in de nacht van zaterdag op zondag, werd een score van 100 op Google Trends bereikt. En dat is de hoogst mogelijke waarde. En dat is ook het hoogste niveau dat in de afgelopen jaren rond Curaçao is gemeten. Google Trends geeft inzicht in waar mensen op een bepaald moment naar zoeken. In dit geval stond Curaçao wereldwijd in de belangstelling. En dan gaat het om termen in verschillende talen gemeten. Nationale voetbalelftal van Curaçao, Wereldcup, Curaçao tegen Duitsland en FIFA World Cup. Daarmee kwam Curaçao zo hoog in de populairste zoekplatform van dit moment. Want Google wordt meer gebruikt dan YouTube en WhatsApp. En daarmee is er weer een mooie mijlpaal bereikt. Het is de hoogst mogelijke waardering. En daaruit blijkt wel dat Curaçao momenteel alle wereld ogen op zich heeft gericht. Mike Eeman kondigt vertrek aan. De Arubaanse premier Mike Eeman die heeft gisteren laten weten dat hij zijn functie op 1 januari volgend jaar neerlegt. Hij maakte dat bekend tijdens een bijeenkomst in het partijkantoor van de Arubaanse Volkspartij, de AVP. De afgelopen 25 jaar gaf Eeman leiding aan die partij. En hij was in 3 verschillende periodes minister-president van Aruba. Hij zegt dat hij de komende 6 maanden wil gebruiken om een aantal belangrijke sociale projecten af te ronden. En daarna de beurt te geven aan de jeugd, aan een nieuwe generatie. In september zal hij al het partijleiderschap overdragen aan die nieuwe generatie. En op 1 januari volgend jaar dus het premierschap. Volgens coalitiepartner Futuro was het een verrassing. De leider van Futuro laat weten dat ze niet wist van de mededeling van Mike Eeman, maar dat ze gewoon zich wil blijven inzetten voor de coalitie. Braunbeeld doet verslag van verblijf. Er is de afgelopen dagen veel gezegd over de Curaçaose statenvoorzitter, Vergino Braunbeeld. Die is momenteel in Amerika en volgens onder meer de PAR en Man Pin kost dat te veel geld en is de wijze waarop de reis is afgesproken met het parlement niet correct verlopen. Braunbeeld zelf liet gisteren via de woordvoerder van het parlement weten dat hij in Amerika is, dat hij aanwezig was bij het debuut van het nationale voetbalelftal, dat hij ook aanwezig was bij de bijeenkomst van de World Guinness Book of Records, waarin Curaçao werd opgenomen. Dat hij daar is met verschillende ministers en onder meer ook de gouverneur van Curaçao. Dat hij trots is op de wijze waarop het nationale elftal zich op de kaart heeft gespeeld. En dat hij het nationale elftal alle succes en kracht toewenst voor de komende wedstrijden. We hebben nu al gewonnen, al dus Braunbeeld, die verder niet ingaat op de kritiek in zijn persbericht. Burenruzie loopt uit de hand. Dat gebeurde zaterdagavond. Gisteren heeft de politie daar een persbericht over verspreid. Het gebeurde op de Juliane van Stolberglaan. Daar is een burenruzie volledig uit de hand gelopen. De politie kwam rond 11:30 aan en trof 2 gewonde mannen aan. Uit het eerste onderzoek blijkt dat het een al langlopende ruzie is, waarbij de tussen buren die uit de hand is gelopen, dat er is geslagen met een koevoet. Een van de mannen liep hierbij een verwonding op aan zijn vinger. Er is een 53-jarige man en een 42-jarige man gearresteerd en de koevoet is in beslag genomen voor verder onderzoek. Vandalisme in buurtcentrum, dat gebeurde in Coraspech. Gisterochtend kreeg de politie een melding en daar troffen ze in het buurtcentrum aan dat er een raam was vernield. En binnenin waren er ook allemaal vernielingen aangelegd. Buiten troffen de politie verschillende verdovende middelen en afval aan. En alles lijkt te wijzen op een geval van vandalisme, wat toch heel erg te betreuren is voor het buurtcentrum. Geen onderhoud in buurtpark. Dat heeft ook met Coraspech te maken. Bewoners van de Caya Lando laten weten dat het buurtpark helemaal in verval is geraakt.
Die is aangelegd door de overheid voor jong en oud en beschikt over verschillende speeltoestellen voor kinderen en fitnessapparatuur voor volwassenen. Maar u ziet het op de beelden, het wordt niet schoongehouden, het wordt niet bijgehouden, het is praktisch onbruikbaar, het is sterk vervuild en de voorzieningen zijn in slechte staat geraakt. Bewoners doen daarom een dringend beroep op de overheid om de onderhouds- en schoonwerkwerkzaamheden uit te voeren. Dat is belangrijk voor de wijk en het ziet er inderdaad niet uit. Schottegatweg Noord tijdelijk afgesloten. Dat gebeurde gistermiddag. Toen kwam er een melding binnen bij de politie dat er een vrachtwagen meerdere dozen had laten vallen. Die waren op de grond gevallen, waarin zuur werd vervoerd. Op dat moment kwam er dus ook zuur op de weg. De Schottegatweg Noord moest worden afgezet. De brandweer moest komen om het schoon te maken. Er werd ook schoongespoten en dat duurde best wel enige tijd. Maar men wilde niet het risico lopen dat daardoor een gevaarlijke situatie zou ontstaan. Wij gaan even naar een break. We zijn zo terug met meer nieuws. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten, want daar heeft de politie 4 personen gearresteerd. Dat gebeurde afgelopen weekend, maar is vanochtend bekendgemaakt door de politie. Het gaat om inspanningen om de vuurwapen- en drugscriminaliteit op het eiland te bestrijden. In de vroege zondagochtend werd een kleine witte auto aangetroffen die zich verdacht gedroeg in het verkeer. Hij werd aangehouden en daarin zag de politie dat er 4 mensen zaten, 3 mannen en een vrouw. 2 hadden een wapen bij, een Glock 26 pistool. Er waren verschillende verdovende middelen in de auto. Dus alle 4 de inzittenden werden aangehouden. Het gaat om mannen in de leeftijd van 20, 21 en 30 en een meisje van 17. Alle verdachten wonen aan de Franse kant van het eiland, zo laat de politie weten. Dan is in Bonaire een man in de baai van Soromon verdronken. Dat gebeurde afgelopen weekend. De politie heeft het vanochtend bekendgemaakt. Vrijdagmiddag kreeg de centrale meldkamer al een melding over een vermiste man. Die was samen met 2 anderen het water ingegaan. De 2 anderen wisten de kant te bereiken, maar de man niet. Er is vrijdagavond gezocht, er is zaterdag gezocht en uiteindelijk is het lichaam van de vermiste persoon aangetroffen. Het gaat om de 30-jarige bekende zanger Milton Frans. Hij is bekend op Bonaire en daarmee is hij om het leven gekomen door verdrinking. Afscheidsceremonie op Saba. Na vele jaren de positie van gezaghebber te hebben vervuld, is Jonathan Johnson afgetreden. Er vond een afscheidsplechtigheid plaats. Dat gebeurde zaterdag. Er was een ecumenische dienst. Er was een balletoptreden. Collega Bruce Zegers blikte terug op Johnsons levenslange inzet voor het eiland. En ook waren er andere mooie woorden, onder meer van de gezaghebber van Sint Eustatius, Alida Francis, die een schilderij van een schildpad voor Johnson meenam. Zijn echtgenote Rosa Johnson bracht een persoonlijk eerbetoon. En ook was er de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Erik van den Burg, en die benoemde Johnson tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Een koninklijke onderscheiding voor zijn langdurige inzet voor goed bestuur, sociale samenhang en de versterking van de positie van Saba binnen het Koninkrijk der Nederlanden. Mooi afscheid dus.
En dan de Blue Wave, die bereidt zich voor op de wedstrijd tegen Ecuador. Na de nederlaag tegen Duitsland heeft de nationale selectie van Curaçao gisteren weer opnieuw getraind in het stadion van Florida Atlantic University. Die begon om 10 uur 's ochtends. De eerste 15 minuten waren toegankelijk voor de pers. Er werd een warming-up gedaan. De spelers die riepen verschillende rondjes. En daarna moest de pers weg en kwam er een meer tactische training. De wedstrijd tegen Ecuador wordt zaterdagavond gehouden en alle ogen zijn nu daarop gericht. Dan gaan we tot slot nog naar internationaal nieuws, want de eigenaren van de ingestorte nachtclub in de Dominicaanse Republiek zijn voor de rechter verschenen. Het gaat om een ongeluk waarbij 236 mensen omkwamen. Dat gebeurde op 8 april 2025 tijdens een concert van merenguezanger Ruby Perez. Hij is zelf omgekomen, maar er zijn heel veel mensen omgekomen, waaronder 2 voormalige Major League Baseball spelers en een provincie-gouverneur. De eigenaars van de zaak, Antonia Espaillat en zijn zus Maribel, zijn aangeklaagd wegens doodslag door schuld en onopzettelijke mishandeling en verwonding. Ze werden eerder gearresteerd, zijn later op borgtocht vrijgelaten, maar de rechter in Santo Domingo heeft maandag bepaald dat broer en zus zich voor de rechter moeten verantwoorden voor de tragedie. Wanneer het proces echter begint, is nog niet bekend. Dat was het nieuws. We houden het allemaal voor u in de gaten en dat doen we morgen weer. Het allerbeste, tot morgen, tot ziens.